In de voorloper van het Holland Zingt Hazes gebeuren had ik toch een beetje het gevoel van, nou, misschien is het wel leuk om weer even een mooie ballad op te nemen. En nu kreeg ik een nummer aangeboden van Frank Verkooyen. En ik was er meteen weg van eigenlijk. En ik denk, nou ja, volgens mij moeten we dat gewoon doen. Ik zal eerlijk zeggen, ik zing liever ballads als bij wijze van spreken nog gezellige vlotte liedjes. Alleen, het is gewoon een gegeven dat je met ballads moeilijk op kan treden in het land. En dus je gaat een beetje een keuze maken. Dus af en toe is een ballad. Dan weer eventjes een beetje een vlot liedje. Voor bijvoorbeeld de pleinfeesten of andere openbare feesten, zomerfeesten. Ja, dan kan je moeilijk allemaal ballads gaan zingen. Het nummer gaat natuurlijk over een onderwerp wat eigenlijk het dagelijkse kost is. En gelukkig is het niet autobiografisch dat ik het zelf meegemaakt heb. Alleen, ja, het is een onderwerp waarvan ik dacht, toen ik het hoorde ook, van ja, dat is iets wat in mijn omgeving van mensen die ik goed ken wel gebeurd is. En dat is een mooi onderwerp om over te zingen. Want het gras lijkt vaak groener aan de overkant, maar dat is gewoon niet zo. Toch bewust gekozen voor een wat rustiger nummer met de mooie dagen op komst. Ja, maar we zijn druk bezig met een nieuw nummer. Dus dat gaan we als het goed is over 1,5 week inzingen. En dan waarschijnlijk al het einde van de maand dat hij zo'n beetje klaar is. En dan gaan we meteen weer verder met een vlot liedje wat we opgenomen hebben.